In 1885 kregen de gebroeders Merkelbach uit Wittem toestemming van het provinciaal bestuur om een watermolen te bouwen langs de weg naar Wilder. Het water wordt over een afstand van 2 kilometer door een molenbeek aangevoerd vanaf de Selzerbeek naar een vergaarviever. Het gebouw is gedeeltelijk over de molenbeek heen gebouwd, zodat het raad inpandig is opgehangen. In de molen vingen we een middenslagrad, waarbij het water op ashoogte op de schoepen wordt geleid. Ja, de Wittemermolen is eigenlijk een restant van een eerdere landschapsaanleg. Rondom Wittem is de heer van Plettenberg erg bekend. Hij heeft geïnvesteerd in het klooster, waar ook een tijd lang kasteelheer van kasteel Wittem. Maar hij vond schijnbaar ook dat er een mooie verbinding moest worden aangelegd naar kasteel Kartiels. En wat hij eigenlijk bedacht heeft de Wittemerlee aangelegd, een mooie kersrechte verbinding tussen die twee kastelen. Het was geen openbare weg, want aan het begin en het eind stond een slagboom. En dat was eigenlijk voor privégebruik. En om dat nog wat meer cachet te geven, wordt niet alleen de rechte allee aangelegd, maar aan weerszijden ook 4 vieverpartijen. En dan moest je eigenlijk denken van, in de tijd worden op Versailles worden de inmiddels beroemde tuinen aangelegd. Op Neerkan, waar de gouverneur van Dop bezig met zijn tuin aanleggen bij het kasteel rond 1700. Apeldoorn, het Loo wordt aangelegd en Van Plettenberg ging in die mode mee. En zei ja, ik moet natuurlijk ook iets chics maken hier in de omgeving. En toen de Wittemerlee aangelegd. Gewoon de vivers kon ze in ieder geval waarop nu ODP, die zijn allemaal dichtgeslipt zeg maar, door de jaren niet onderhoud gepleegd te hebben. En die werden dus weer opgeschoond. En dat ook wel dadelijk die meulen weer goed kunt functioneren. En dat wordt dadelijk genomen in het project ook weer met de opening van de oude geularm. Dus op zich wordt er straks heel veel gedaan in dat gebied ook. Hè. Dan hebben ze aan de natuurlijke bronnen. En ja, er liggen nu 2 meulens daar. Eén is wel zichtbaar, die andere is minder zichtbaar. Maar dat is wel belangrijk. Uiteindelijk, als we dan een aantal jaren verder gaan, een aantal decennia verder, dan is dat zo pronken met die tuinen en met hele landschappen, dat wordt misschien wat te kostbaar. En dan is dus eigenlijk dat al die tuinen meer nutsfunctie kregen. En die Wittemerlee is inmiddels dan opgenomen in de lokale ontsluiting, van Wilre naar Wittem, naar Partij. Is een doorgaande weg geworden. En de vieversitologen heeft men aan het begin gezegd van een aantal zijn er gedempt. En men heeft een aantal vievers gebruikt eigenlijk voor verder te investeren. Men heeft eigenlijk bedacht, we hebben door waterbekkens, als we nou een watermolen tussen bouwen, dan kan het ene waterbekken wat gevuld is, kan over het waterrad leeglopen. En dan vervolgens via een stuk viever weer terug, kan het water terugstromen naar de geul. Nou, zo gezag, zo gedaan. Ik geloof in 1843 werd door de investeerders een vergunning aangevraagd bij de provincie Limburg op dat moment. Ze kregen die vergunning, de molen wordt gebouwd en ze starten er werd gestart als een naaldenslieperie. En dat is logisch, want in de omgeving van Vaals liggen allerhande lakenfabrieken.
die lakens maken. Nou, daar had men heel veel nolden voor nodig. En dan is dat eigenlijk zo'n specifiek een watermolen in Wittem, dat die uitgerust wordt, ingericht wordt om naalden te sliepen. Als de lakennijverheid in Vaals verdwenen is, dan hebben we ook door dus weer een watermolenstroom in Wittem, langs de Wittemallee. En dan is het logisch dat men begon door een koppelsteen in zet om graan te malen. Nou, en eigenlijk is die functie gebleven tot pakweg 1960, 65, misschien wat langer. In 1976 startte Natuurmonumenten en Limburgs-Landschap gezamenlijk de actie Geurdal. En het doel is eigenlijk middelen bij elkaar te krijgen met Geurdal specifieke landschappen, natuurgebiedjes, maar ook cultuurhistorisch waardevolle monumenten om die te kunnen bouwen. Nou, heel Nederland doneert eigenlijk geld, specifiek om in het Geurdal dingen onroerend goed, landschappen veilig te kunnen stellen. Nou, en dan zie je dat die actie zo ontzettend succesvol is, dat Natuurmonumenten de Volmolen in Epe kan aankopen en Limburgs-Landschap de Wittemermolen langs de Wittemerallee. In 1976 is de Wittemermolen gekocht, is toen ook maalvaardig gemaakt. De bovenwoning die wordt bewoond door de vrijwillig molenaar en die deed in zijn vrije tijd daaronder malen en ook brood bakken. En nou, dat is eigenlijk doorgegaan tot die goede man ermee gestopt is. Nou, inmiddels is de Wittemermolen, de bovenwoning is ingericht ook weer als vakantiewoning. Onder de molen is maalvaardig gemaakt, is weer wat gerestaureerd. Dus onlangs is de molen weer maalvaardig gemaakt, ze waren wat sleets geworden. Maar we hebben ook ontdekt dat de molentak verland is geworden. De molen heeft ook een aantal jaar stilgestaan, dan kreeg ze verlanding. Nou, de bedoeling is nou, de planning is om die molentak weer uit te bakkeren, het watermolenbiotoop weer te herstellen.
Het is zelfs de bedoeling om een van de oude vivers die rond 1900 zijn dichtgestort, om er ook de stortloog die bestaat uit mergelblokken en puin, om dat weer eruit te halen. Om eigenlijk ook weer iets van die landschappelijke grandeur, dus het aantal vivers wat er vroeger langs de allee loog, om daar een aantal weer van te herstellen. Dat doen we om 2 redenen. Het is een cultuurhistorisch belangrijk object wat er eigenlijk leed in de kern, maar wat volgezorgd is met puin. We kunnen dus het landschapsbeeld herstellen zoals het door Van Plettenberg in het verleden is aangelegd. Maar ook belangrijk is dat we dan meer water kunnen bufferen, kunnen vasthouden en dan ook langer de watermolen kunnen laten functioneren als watermolen. We hebben meer water beschikbaar. Nou, als dit viverherstel afgerond is, dan hebben we eigenlijk weer een volwaardige watermolen die ook weer in dit geval door vrijwilligers bediend gaat worden en op een aantal momenten in de maand opgesteld is.